Ook dit jaar is Allertech weer hoofdsponsor van het Hoenekopfestival. Waar een baan in de bouw als in de techniek. Maar je bij Allertech wezen. Maar bij dochteronderneming Jobs had ze nog een hele prutte andere vacatures. Ze stient er razend om mensen. Zoals productiewerk, chauffeurs en neem het maar op. De relatie tussen Allertech en de Hoenekop stamt al in 2004. Toen de Hoenekop nog eens bestond. Toen we eenmaal, ik dus, een van de allereerste werknemers van dit uitzendbureau. En precies 10 jaar later sponsort Allertech voor de eerste keer het Hoenekopfestival. En dat doen ze jutendag nog steeds. En Allertech had vanzelfs echt de film Ster sponsoren. En dat zei er ongeveer zo. Het was 24 juni 1994. Toen zag ik in de kranten die advertentie van Allertech. Compleet naar de haren jassers, maar die dikke domme hazen strok mij de pepscap en de pil in de bek. Tja, Allertech wie toen maar al iets uitzendbureautje vanzelfs, hè? Maar alleen nog maar technisch personeel. Wel, ondertussen is dat natuurlijk, dat weten we al jaar, hè, de Allertech groep worden. Mijn jobs, mijn vestigingen in Jesterwaarde, Snits, Ljouwert en zelfs in Apeldoorn. En topwerk, hè, regio Dokkum. En net alleen nog technisch personeel, hè? Nee, skimmakkers, rijdekkers, chauffeuren. Ze kennen alles broeken, joh. Hast u een hartslag? Kist u van balen stront, meidje? Kist die honger melden. Wie bent die geweest met Allertech als hoofdsponsor van het Hoenekopfestival XXL 2023?